Er is geen ruimte voor 2 huisdokterspraktijken op Schiermonnikoog. Dat zei burgemeester John Stellinga. Huisdokter Zaal het kwartling de geerwerking met zijn collega Pauline Kouwenhoven op zijn en zij wil nou een eigen praktijk beginnen. Stellinga is van mening dat Schiermonnikoog te liets is voor 2 huisdokters. De provincie knipt de onlist van de centrale as en de N381 op in stikken om Friese bedrijven meer kans te aan de markt te doen. Door de projecten op te knippen wordt het onbestegingsbedrag volle leger en hoeft er geen Europese onbesteging dient te worden. Op 1 oktober begint Rijkswaterstaat met het laatste deel van de baggerwerkzaamheden in Vargul-Boontjes tussen Haas en Kwamweterszoon. Voor 2 mannen is het voor skippers dan makkelijker om toch de Gul te varen. Vliegenier is het eerste deel van de boontjes voor een lengte van 2 kilometer al uit baggeren. Joen en vannacht is het mistig, het wordt een gratis 10. Morgen eerst ik mist, nu de bewolking kan wat storen vallen. Het wordt 17 graden, dat de terugkomt wat warmer. Het is morgen zo goed als windstil.